De gemeente De Frieske Marn is door het Centraal Orgaan Opvang Asielziekers benaderen met de vraag of er in de gemeente asielziekersopvang worden kunnen. Daarbij is het terrein van Mooi Gaasterland neemt. Dat staat zo'n Jeugdhelp Friesland er in 2011 uitgeven leeg en te keep. Dat is de locatie die zij hebben genoemd. We hebben dat in het college besproken en we hebben met elkaar afgesproken dat we in principe echt bereid zijn om mee te werken aan een verzoek van het COA. Want we zien natuurlijk ook op de televisie wat er allemaal gaande is. Alleen hebben we wel gezegd, wij willen het nadrukkelijk hebben over waar in de Friese meren. En bij ons staat Mooi Gaasterland zeker niet op het hoogste plekje van de lijst van mogelijkheden. Het bericht dat de villa uit 1912, kapel en bijlizende kantoorflat en huisjes in beeld is als opvang van mogelijk 300 asielziekers, zorgt voor grote onrust in het rustieke Ries. Na wat omvregen blijkt dat het dorp verdeeld is. Gewoon zeggen ze, lid maar komen. Maar een tal ondernemers had grote zorgen hoe de mogelijke komst van asielziekers. Liek als oerbjorman Lunenberg. Hij had krijgt een jarenlang leegstaand laanhuis, opknapt tabert en brochtje en had grote bezwieren. Ik denk dat het grootste probleem is dat de mensen die hier zitten, en zo'n grote groep, er is hier niks. Ze gaan zich vervelen. Er is niets te doen, er is geen werk, de kans op huisvesting is minimaal. Dus ze gaan zich vervelen, ze gaan rondhangen. Je krijgt problemen met vervuiling, je krijgt problemen met groepjes. En mensen, de recreanten, de mensen die hier graag naartoe komen, gasten voor een hotel of een bed and breakfast, die blijven weg, want die willen daar niet mee geconfronteerd worden. Dat is misschien ook wel de reden waarom wij zeggen dat het niet op het eerste plekje staat van mogelijke locaties. En nadenkend over andere locaties voordat u daarna gaat vragen, die hebben we echt nog niet. We moeten er echt samen eerst goed naar kijken of het überhaupt mogelijk is in de Friese meren. Maar wij zijn wel van mening dat ook wij ons steentje bij moeten dragen aan deze problematiek.